Hallo mensen, toevallig kijken naar een nieuwe video. Vandaag gaan wij weer Super Mario Odyssey spelen. Waarom verpest jij elk intro dat ik doe? Ik was vergeten om mijn camera aan te zetten. Sus! Ja. Bra! Dus ik heb al 1 maand eerder... Of... Ik heb al 1 maand... Like, degene met die mini-mandjes die ik nog niet had in de vorige video. Maar honestly, no one gives a fuck. En we gaan verder spelen. Wat is er hier? Ik moet een klant ophalen, maar de... Maar op deze manier sta ik er nog wel eventjes. Brrr. Hé, sukkel. Weet je waar, ik ga hier gewoon in. Boeit mij niet. Let's go! Nope. Laat ik weer snel doorheen. Oh my god. En hop. Oh, ik haat het als ik damage neem van cactussen. Dat is echt altijd weer dat ik gewoon damage neem aan de stomste dingen vlak voor een boss fight. Gelukkig ligt hier een paard. Is hier ook ergens een checkpoint? Nee, want dat is nooit zo. I mean, waarom zou het zo zijn? Oh, laat ik gewoon de boss fight doen. Ik ben een beetje klaar met mijn stemrek. Nee, no one asked. Op zoek naar de schattering sukkels. De baas Bowser heeft hem al. Kut. En jullie zijn niet uitgenodigd voor de bruiloft. Zal ik wel kunnen verwachten. Of nooit is uitgenodigd voor de bruiloft. Oh, perfect weer. Nee, stuk. Wat moet ik doen dan? Wat moet ik doen? Ik pik de bal. Verdomme. Jump on the hole. Oké, nu ik het door heb. Ga je er? Always get the points. Always. Je hebt geluk dat ik niet aan de tafel zit. En op een bed. Want anders was ik echt harder aan het rijden. Come on.
mag u rot, Colin? Echt waar? Waarom? Waarom zitten zij in deze game? Ik haat u. Nee. Tenminste de maan. Tenminste de maan. Hoe ben ik al 8 minuten bezig met deze video? Dat kan toch niet? Oh my god. Niet normaal. Echt niet. En toen vloog de piramide. Oké. Gat in de woestijn, perfect. De woestijn heeft een diep gat. Ik ga die dialoog lezen, omdat ik gewoon geen zin heb. Sterf, Cappy, sterf. Ze konden het beter... De woestijn heeft een diep gat noemen. Ik ga naar de rubine toren, dan ben ik dichterbij. Ik haat lopen. Doe een like op de video als jij ook een hekel hebt aan lopen of wandelen of sporten in het algemeen. Let's go. 200 likes. GG. Oh man, ik ben zo goed in deze game. Ik skip dit. Skip deze, echt waar. Skip die papapap. Skip de papapap. Ik wil gewoon de game uitspelen. Dat is alles waarvoor ik hier ben. What? Daardoor moest ik even aan iets denken, hoor. Ja. Ik ben niet dood, hoop ik. Nee. Oké. Oh. Wacht eens. Check dit. Wat het zou ik hoop dat hier de laatste bossfight van het woestijnrijk zit. Als mijn hoofd soms eens in beeld komt, zoals nu, dan is dat omdat ik gewoon de tijd check. Dat is Mauro die irritant wil doen. Mensen gaan echt zo zeggen van, Mauro heeft een super lelijk gezicht. Jongens, ik doe dat gezicht gewoon aan jullie te irriteren. The fuck is dat? Woppa! Uno, dos, tres. Vijftien minuten ben ik al bezig. Oh. Waar is mijn ring? Ja, hoe moet ik dat weten? In een gat gestoken door Nuno. Dat was ook zo'n nieuwe gat. Zeg een schmekker op je gezicht, man. Schmekker op je gezicht. Sterf. Sterren. Sorry, ik moest even die screenshot nemen van de thumbnail. Je weet toch? Krijg de smekker op je gezicht en sterf. Ik kan mijn beledigingen geen twee keer gebruiken. Sterf, snap, lieke. Oh! Wacht, hoe krijg ik hearts? Nee. Sterf, slaak me. Met die smekker op je kop. Oké, beledigingen werken.
één keer, geen twee keer. En bij de derde keer klinken ze cringe. Moet ik onthouden voor mijn volgende video. Vroeger kon ik zeggen dat konijnen dik waren en zo. Hoe kom ik daar nu niet op als ik een fucking... Als ik andere dingen had bevechten dan man. Ik moet beledigingen gaan instuderen voor mijn volgende video. Bosrijk of merenrijk? Oh. Weet je wat man? Laat het achter in de comments. Ik laat deze hier. En ik ben weg. Vergeet deze uit te zetten.